Afgelopen woensdag voerden ze actie voor het gemeentehuis. De eis is duidelijk, meer standplekken. Als we wij laten groot zijn, willen wij onze eigen stand plaatsen. En daar worden we dan heel gelukkig van. In 2016 bepaalde het College voor de Rechten van de Mens al dat de woonwagenbewoners hun cultuur moeten kunnen behouden en dus in wagens moeten kunnen wonen. Als u straks een vogeltje pakt en die zet u in een kooi en u ziet het arme beestje helemaal wegkwijnen, dan maak u ook die deur los. Laat hem gaan. En zo willen wij leven. Volgens de bewoners is er plek zat op hun kamp. En laat ze dan maar uitbouwen. En laat ze zomaar wagens neerzetten, bij wijze van spreken. En daarachter bij die weg die ze gebouwd hebben, kun je die kant wagens plaatsen. En je kan die kant wagens plaatsen. De gemeente Best is ermee bezig, zeggen ze. Maar ze hebben tijd nodig om de woonwensen te inventariseren en om af te stemmen met andere gemeenten in de regio. Ik wil precies weten van, zijn er mensen, welke mensen willen blijven, welke mensen willen niet blijven. Zijn er mensen die terug willen keren? Nou, dat moet je allemaal in beeld brengen. Dat heb ik niet op een week gedaan. Volgens de bewoners aan de Terraweg is de behoefte groot. Bijvoorbeeld van mensen die gedwongen in een huis zitten en terug willen. Een van die mensen wilde zich op een wachtlijst laten zetten voor een wagen. Maar bij de woningstichting kon dat niet. Toen zegt ze, maar als ik nou voor een huis kom, dan mag u zich wel in. Ja, zegt ze, maar ik woon niet in een huis. Ik wil juist terug in mijn wagen. Is dit dan discriminerend? Of hoe is dat nou? De mensen moeten geduld hebben, zegt de gemeente. Dus ja, inderdaad, iemand die terugkeerde kon zich vorige week niet inschrijven. Dat klopt. Maar daar moeten we nog aan werken. Ik moet nog met de woningstichting praten. In januari is er opnieuw een gesprek tussen de gemeente en de woonwagenbewoners. Maar een nieuw beleid is er dan nog niet. Staan wij hier over een jaar weer met ditzelfde gesprek? Dat weet ik niet. Ik verwacht dat we dan goede stappen gezet hebben.